Attention! Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Ja, het gaat wel in, hè? Met Striks keteertje. Zien we begonnen? Ja, we zien begonnen. Let's go. Keteer gaat in, daar gewoon van. Hoe komt het even hebben, Marvin? Ja, hier heb ik een onderwerp gekozen. Boer gaat minder met up, maar dat is social media, heb ik begrepen. Ik heb een ganse lijst met onderwerpen geschikt. En dan kwam ene input en ik was social media vergeten. Want we moesten Marvin zijn Insta promoten in de podcast. In de podcast. Jongen. Hoeveel volgers heb je op Insta? Boah, geen idee. Maar verwacht, Nee, even voor de lui die Marvin of niet volgen of niet kennen, dat ken. Die lui zien er ook. Dit is trouwens dit onderwerp. Ik heb ook redelijk gehad met social media, die ga ik. Dus het is niet voor Marvin af te zeiken. Maar we beginnen het keteerke wel ermee. Nee, maar Maar enige dingen ook. en als ik het over hoeveel volgers heb, zo ruim dan. Het ken het. Ja, en die zet veel op Instagram, die vindt dat leuk. Ik vind dat heel leuk. Ik vind het ook bij tijden leuk om te loeren, want dan vrouw en de DJ-klusjes komen voorbij. Ja, dat is het verhaal. Dat zeg je wel gewoon een social media hebben van mij als persoon. Ja, dat is maar één persoon. Soms is wieso zou ik 2 verschillende social media's moeten bijhouden. Ik vind het gewoon leuk om te laten zien wat ik dagelijks Alleen leven Insta, maar Facebook heb je wel 2. Ja, oké, dat klopt. Maar dat is inderdaad omdat dat echt een pagina is en geen. Dat is een pagina en een privé-account. Ja, dat vind ik wel een verschil, zeg maar. Maar ik vind het Insta, ja, de kind 2 Insta's aanmaken. Of gewoon een Insta, deze voor beide dingen gebruikt. Ja, nou, en ik weet dat zich dat zelf ook tijdje geleden zag van, gewoon nee, ik ga dat ook doen. Want inderdaad, een beetje de mix maken. Want ja, de lui die DJ Michel boeken. Dat is al een paar jaar geleden ook dat die pagina hebben aangemaakt, ja. Nee, maar die vinden het ook leuk. Nee, maar niet aangemaakt, maar dat ze ook dat privé een beetje miges gebruiken voor dingen te posten. Van, goh, ik heb 2 kinderen, wat daar nu een beetje, in plaats van alleen maar DJ-dingen te doen. Of alleen maar privé-dingen. Denk je dat het een probleem is, zeg maar, social media? Nee, bij die maar probleem, in het algemeen. Ja, gewoon, ja, bij sommige dingen denk ik dat het wel zeker een probleem is. En niet alleen het Instagram. Social media gesproken, ik vind Facebook... als sommige artikelen lees en er is de reacties onder, en dat is vooral op Facebook, is beschamend wat lui. Zomaar klakloos onder een Zoals? Wat wordt ja, dan over? Ik kan duizend voorbeelden noemen, maar ik noem maar gaat, als een voetballer zich liet gewoon op een voetbalveld of de kriegen voor winst naar een kop gegooid, dat gaat echt helemaal nergens. Nee. Maar als je misselt, die komen gaan niet meer boeten volgens mij. Nee, maar ze doen een vrijbrief om te klagen en lekker te zijn en op alles en iedereen. Dat vind ik vooral van Facebook hier. En daar hebben ze zelfs lui inderdaad. Dat leest natuurlijk wel eens van. Of lui hebben geen profielfoto of een andere naam op Facebook. En ik ga ja, ze kennen ook overal. Ik laat me wel eens kapot met die comments. Dan denk ik, nee jongens. En soms zien ze ook stijngod die grapje. Ja, jawel. Soms zie je dingen en denk ze gaan de comments lezen. Ja, is echt maar dan zien lui die geven comment op een comment. Dat vind ik daar wel inderdaad extreem. Ik weet het meestal eigenlijk altijd op een comment. Ja. Vindt ze het, zeg maar, is het puur business-wise dat ze dat deed? Of dat Geer op social media zit en Igor dat? Of is het echt dat ze het leuk vinden om privé dingen te delen en tot ze het gevoel hebben, zich maakt nu een foto en die moet nu erop? Het is voor mij wel business wel. Vind je het belangrijk, zeg maar, als je gaat wandelen en bij Berghuis een tas koffie hebt gedronken tot dat online moet? Nou ja, ik vind het vooral leuk om een beetje te delen boezebis. Dat is nu lachen. Ja, wat Berghuis vanochtend? Of, nee, ik vind het persoonlijk niet zo belangrijk dat het allemaal erop staat. Maar ja, je denkt er maar van, ik weet precies wel wie zijn weekend geweest is altijd, ja. Ja, maar ja, goed, kijk, de lui, van mijn gevoel denk ik dan. Ja, ik vind het gewoon leuk dat ze een beetje deelt wat ze zo in het dagelijks leven deed. Neven het DJ gebeuren. Ja, heb ik ook gewoon een leven, zeg maar. Ja, ik vind het gewoon leuk om dat te zien. Ja, ik denk dan altijd, precies kan ik hetzelfde zeggen. Neven mijn DJ en mijn optredens wat ik dan, heb ik gewoon een leven. Ja. En daar kies ik ervoor om niet zoveel online te zetten. Ja, precies. Kijk, en dat is mijn keuze. En ik zet ook natuurlijk online in mijn privéleven. Maar ik let er wel enorm met op. En dan moet ik wel zeggen, zeg maar, eerst had ik nuutschat van broeloften online. En ik heb dat nu 1 of 2 seizoenen over een broeloftpagina gemaakt, bijvoorbeeld alleen broeloft. En dan gingen lui wat dus geboekt hadden voor broeloften ook volgen. En, maar ik krijg best wel vaak ik had ik op social media voorbij zien komen. Ja, ook dat. En dan puur op broeloft. En vooral op Insta. Dan is dat op zich niet gek. Vooral Insta. Vooral Insta is wel qua businessmodel vind ik wel helemaal top, ja. Wie vindt ook een stuk minder, maar... Jerome zijn social media beoordeelt. Jerome Gelissen. Jerome Gelissen is een social media beoordelen. Ik weet gar niet hoe Jerome volg eigenlijk. Hem dich wel? Ja, dat kan. Ja, maar dat ben ik. Nee, ja, Jerome zijn een social media.
Had eigenlijk nu de neven moeten zetten, dat had ik hem ook gezegd. Dan maakt misschien wel eens kritisch nog gekeken. En hoe heb je dat nu voor pleetjes? Of? En zijn jubileum wat er viert. En, heet wel heel vaak jubileum, hè? Ja. Ja, breng wel nog al op CD uit, hè? Nog steeds, ja. Zeker. Ja. En ik heb opbrengen. Oh, nog? Ja. Ja, is dat... een stuk chocola. Hebben dat 10 keukentafel gelegen? Of gezeten? Wat was dat? Ja, dat klopt. Wat was dat ook alweer? We waren letzt, toen we 12,5 jaar getrouwd zijn, toen had Michel hem gebeld, schijnbaar. Dat heb ik achteraf gehoord. Of van een nog een liedje kon komen zingen. Had hij gelukkig samen afgesproken toch of niet? Wat? Ik ben van niks. Nee, Jurem. Het was jammer dat er helaas er zat ergens boven in Holland vast ergens. Dus ja, op zich was het ideaal dat we daar bleef slapen. Een privéfeest had dat, ja. In Zwolle. Ik ben nog steeds benieuwd wat voor privéfeest dat was. Je weet dat ze hem vastgebonden hebben. Wil ik niet weten. Ondersteboven, wie is de schorpioen, aan een haak, aan een plafond. Schorpioen, oh. Heerlijk. Met zijn kanaal in de boete, ja. Nee. Kanaalke. Nee, maar oké, social media, ja. En voor de rest, ik heb trouwens, Dylan, kom eens heen. Vind je dat goed? Kom eens even heen zetten ze. Marvin is 10 pa. En God in de microfoon praten, hè. Wat vindt Stieg van de social media van de pap? Vuil. Vertel. Ja, dat staat iedere dag wel gaat op. En mag ook positief zien, hè? Ja. Ja, soms zien het wel leuke dingen als het over werk gaat, dus over het rijden. Dan is het altijd wel leuk om naar te kijken. Maar ja, als je met de hond doet is een filmpje, dat maakt toch niet heel goed. Oké. Ja. Dat mag. En als ze Mich met de hond zien goed gewoon, vindt ze dat wel leuk? Ja, Mich maakt er niet zoveel uit. Ik denk niet dat die lui het interessant vinden dat iemand met een hond doet. Dus. En als ik film terwijl tot de poep? Oh, wel. Dat is wel leuk. Ik vind ze wel leuk, ja. Dan denk ik gewoon dat meer werk op social media dan normale filmpjes. Maar ik vind het wel leuk als ze van die draaidingen erop zet. En dan vinden de andere lui ook veel interessanter om te zien. Wat heel veel lui niet weten, Dylan monteert ook voor die. Ja, klopt. Ja. Vertel. De filmpjes en... Ja, ik edit de aftermovies van alle bruiloften. En die op Facebook komen, zeg maar. En eerst deed ik dat zelf 's nachts, na het rijden nog. En toen dacht ik, ik ga niet meer doen. Dan heb ik dat later gezet. Ik dacht al, het is kwalitatief gaat vroeg gegaan. Maar ja. Nou, zo is het wel. Je moest dus bij What is Loos aankloppen. Ja. Zeker. Thanks man, thanks. De dilemma's. Ja, ik wil weer pakken, man. Ja, zo weet je me. Social media, stelling. Social media, trouwens, voor degenen wat het niet weten, dit keertje. Dat kun je iedere aflevering terug. Zo'n 2 dilemma's, vragen of... wat nog meer? Dilemma's, vragen en stellingen, ja. Stelling, social media maakt meer kapot dan het oplevert. Ik denk voor sommige lui wel. Ja. En dat zien als heel veel dingen. Ik wil namen horen. Nee, ik ga geen namen. Ik ga geen namen noemen. Maar dat is leuk. Ik ga geen namen noemen. Mij even niet bellen, ik voel me heel slecht. Ja. Dat wordt online gegooid op of Facebook. Of zo'n quote. When life is too dark to... En dan laat me maar even met rust. Ik heb even nergens zin in. Ja, dat hoeft... Dan vreugd ze gewoon... En dan heb je het dan over mij met een hond laten. Ja. En dan kun je net als iemand enshot wat eerst staan. Dan zegt ze, ik bel dich wel even. Ja, of PB. Schik me mijn PB. Nee, maar of lui wat alleen maar klagen over... wie zo... PB. Nee, maar lui die wat alleen maar klagen wie slecht ze zich voelen en wie meug dat ze zien en daar zit jij op te wachten. En dan denk ik dat ze ieder het negatieve bereik krijgt van Facebook als het positieve wat ze ermee wil bereiken. Maar het zien ook altijd dezelfde. Het zien altijd dezelfde. Iedereen heeft al 2, 3, 4 van die lui. Ik zal dus zeggen, dat zien is een WhatsApp groepje en daar worden wel extra print screens gedeeld van bepaalde lui en dat zien altijd dezelfde. Ja. Leuk. Nu share je nou dat groepje of niet? Ja. Dat is niet dat groepje of wel? Nee. Een verborgen groepje WhatsApp. Maar ik heb nog meer van dan alleen onze groepsapp. Ja, dat is het wel, ja. Maar er is al UTN en 2 app gegangen, hè? Is dat ding zich dat dan Mia kapot maakt dan het oplevert? Of ligt het beetje eraan wie ze er met omgaat? Ja, dat wel. Maar ik denk inderdaad dat er wel echt genoeg dingen gebeuren die, inderdaad, me kapot maken dan dat ze er aan hubs of. En over het dan echt over een beetje appen met andere vrouwen of met andere mannen? Nee, of dat is zozeer. Maar wie wordt allemaal gewoon over opgezout weer? Dus en inderdaad, dat lui gewoon roddelen en of dat er bij een online zit tot de ruzzing heet met thee.
En dan openlijk wordt dat... En dan moest erin denken... En ik ken ze links en rechts allebei niet. Maar jij zich dan toch loeren? Tussen zich tuurlijk, geweest is en toch een Ja, paas. beetje- vooral de comments. Het hè, is ja, toch een ja. beetje sensatie. Moesten dan Terecht. ingezogen geweest. Moest eigenlijk geen voedenwet wel, maar dan toch even dat half voor even... denken, ik heb op Facebook, mijn Facebook is vol, zien als 5000. En dan Dat zou is ik... populair. Nee, maar dan zien als in ieder geval wat ze Ja, niet heb ik er kent. even Ja, oké. Wat ze niet kent. En dan kun je online... ik maak mijn kind al 4 weken niet meer zien. Wat een vreselijke pap is dat toch. Wat me bij mijn kind weghield. Ja, dan ga ik dat Maar wie openen. accepteert je überhaupt? Ik zie al, Ja, ik ik ga heb een dat al vriendschap eens. verzoeken. Ja, en ken dan zeg Michel. ik, met Michel, Ja. mijn vriend. En Ja, nee, maar ik is zal dat die gek? dadelijk eens laten zien wat openstaat naar vriendschap verzoeken. Daar was ze akelig van. Maar ik heb dat, maar dan denk ik, ik ken die lui niet. Nee. Ik heb een hele Nee, rare maar foto. sowieso of- op Facebook moet niet in- toevoegen, het geen zin, want ik accepteer geen meer. Maar daarvoor is die pagina natuurlijk, dat ze dich toch kunnen volgen, de pagina. Maar dat Ja. had ze natuurlijk niet Had altijd het in niet. het begin nog niet. Nee. Nee. En dat is natuurlijk in het begin met Chicken DJ is wel Facebook en België niet goed. Mhm. Ik denk dat de helft van mijn volgers uit België kwamen van die periode. Maar dan moest dus in zo'n gesprek gezogen en dan een familie weten wat helemaal uitgevochten wordt op Facebook. Ja, ik kan er ook wel een beetje van genieten natuurlijk. Ja, zeker. Ellende is leuk. Of ja, gewoon ellendeboek en dat doet jij. Dan Nee, maar ga ja, je als dus dat lui maar. op Facebook schrijven, ja, dan willen ze ook dat iedereen het ziet, toch? Ja, dat is de hele clue. Dat is wel... Ik hou vooral van filmpjes, hoe lui kokhalt en zo. Echt, Ja. gewoon niet helemaal de wat op, hè. Dat is wel leuk. Ik hou er ook van. Fantastisch, hè. Ja. En Nee, maar ik heb dan dat zit echt. er aan, ja, ik vind het geniaal. En die dames hebben niks in de mond aan, of wat bedoelt ze? Nee, ook niet. Ja, ik weet niet, misschien een beetje van de klei of zo, dat weet ik Ja. niet. Maar zo is dat een beetje echt zo ten tiende, maar ik ken dat... Ja, ik gewoon Of echt gewoon zo op. de babyluiers verwisselen tot hij paden, helemaal ingepakt zitten en dan ze nog helemaal even zijn Ja, nek daar ja, zit ja. er in, hè. Ja. Daar zit er Ja. in. Maar ik Ja, ga maar maar niet echt- van over de nek. Je moet zeggen, in het begin wel, maar nu... Maar ik had laatst ene keer had ik met een zoon gaan verzuiveren en die had echt vies gescheten, maar echt vies. Weet je wel, tot dan net niet over de luier kwam en langs af en, Ja. en terwijl het tussen 30 seconden na tot hij gepoept heeft de luier had, dus het was nog niet tot er lang in zat. En op een gegeven moment, op hetzelfde moment, was echt vies, smorgens vroeg, Ierse luier, 7 uur 's ochtends of zo. En op dat moment springt mijn hond op de bank, klein hunnetje, en ik huur hem. En dan wedstrijd, die gaat nog 2 of 3 keer en dan gaat dat spelen. Ja, Dus ik moest en hem Van de bank of speelt de... op de bank. Oh, ja, Dus een heupje. En dat is toch altijd ding, ik herken het niet wat dat speelt. Dat heeft er gisteravond niet gehad. Ja, en toen kwam het bij mij wel even omhoog gestuurd. Oh, ik moet zeggen, mijn jongste zoon, mijn dochter heeft geen lui als mij, maar mijn jongste zoon, die kinderen hier echt geweldige luiers produceren. En van wie heet dat? Ja, niet voor mij. Oh. Nee, ja. Ja, dan is het antwoord. Het antwoord van Dat de denk ik van de man, ja. Ja. Nee, maar goed, dat Nee. zijn enorme luiers die je produceert. Ja. Ik Je hebt echt toch een foto geschikt op terug, Ja, ik Een wil zeggen, cijfer er van 0 tot 10. waren een van die 2 hadden een foto geschikt, inderdaad, met de grotten van Kan. De keersgrot, de fluweelgrot. Of wie heet dat? Ja, kijk. Laatste dilemma, jongens. Nooit meer social media of nooit meer uitdaten? Dat is wel een zwoeren van Marvin. Nee, ik ga toch heel graag hoe eten, moet ik zeggen. Jawel, dat is ook een beetje... jawel. Zou social media blijven bestaan? Weet ik gewoon niet op deze manier. En hoe het eten blijft natuurlijk altijd. En tegenwoordig is dingen goed eten, borrelen, gaat mij nog zelfs als op stap gewoon. Ja. Ja, vooral wel. van onze leeft Ik hier gewoon een beetje. niet meer op stap, niet meer. Dus. Ja, maar ja, die draait 8 dagen per week, dus... Ja, en die 7. Dus ja. Ja, je bent iedere keer als we met u op stap gaan, dan is het altijd wel redelijk verkeerd afgelopen. Je bent 2 keer met die gehangen. Moest ik indenken, 2 keer. 2 keer of 3 Ja, keer. hoe heb ze over? Maar echt of samen gingen. Ja, We zijn ja. elkaar wel tegengekomen. Ja. Nee, echt Ja. of zeggen van nou, nu gewoon voor even. Nee, maar dat doet niet meer met de liefde toch? Maar ik vind dat nog wel eens leuk. Maar ik ben let's nog met Alain en met Ja, dat Met, is die verhalen Robert kennen van de en- versus toch? van de Versus. Ja, Ja. de Versus wat touw. Kan Oh, met de zo'n, wachtouw. ja, zo'n skihut daarneven. Ja, dat is helemaal... De moest. Ja, Ja. dat is echt de flamoesbar. noem ik het. Dat moet maar. Nee, maar ik denk als ik zou moeten kiezen nu tegenwoordig, terrasje zitten, bitterbelkje. Ja, dat, maar ook s'avonds lekker windje, lekker tapas, dan neem je van die Even- hub eten. Even afschakelen. Gewoon een beetje bij beetje, zeg maar, gewoon een beetje dit, een beetje En dat. hoe moeten we tapas eten? Wat is de hotspot van Maastricht voor tapas staan? Ja, ziet Ja, er vuil. ik vind
Jerome zou het zeggen, Il Baccaro. Il Baccaro, inderdaad. Vind ik zelf ook wel echt goed. We hebben een keer samen gezeten, hè? Ja. Ja, ook nog. Ja. Oh ja, kijk, op het terras. Ook goed. lekker. Ja, toen we Windje. opstond, me even te gaan lopen, dachten we, oh, wat is gebeurd? Ja, Ja, dat wordt toch wel. Ja, ik ben niet zo goed met alcohol. flesje dus, wien erin. Nee, dat is misschien zo leuk. Maar dan, Over wien gesproken, hè. Ik kan het nog herinneren met Rieu. ja. Ja. Marvin, dat waar je Marvin bij. daar... Nou, We nou, hebben niet gewoon ging. een podcast waar je aan een leuke op-stap-verhaal. En ik denk dat we daar wel heel veel leuke Wauw. aan hebben, niet? Ik ben Maar nog dat, niet eens op stap geweest. Nee, ja, op stap. Maar ja, je ik draait ga- ook heel veel. Snap je? Nee, ik ga Nee, gewoon oprecht. heel dicht op stap. Nee, maar oprecht toch, je draait toch ook heel veel. Als lui op stap gewoon, dan zit je meestal op werken. Oh, zo, ja, dat is goed, ja. Ja, dat is toch een feit als DJ? Dat is zeker goed, ja. Ja. 10 seconden, jongens. Dan is het keertje voorbij. Geen Michel, grap, hè? Marvin heeft geopend, die mag je afsluiten. Ja, dankjewel weer voor de podcast over social media. En ja, tot de volgende. Yes, Ja, ciao. tot de volgende. Tot de volgende.